Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En vandaag in de studio iemand passie voor Zeeland, passie voor Zeeuws-Vlaanderen en passie voor film. Jan Lievens uit IJsendijke. Hartelijk welkom, Jan. Graag welkom. Ja, fijn dat je er bent, want natuurlijk een druk bezet persoon. Weet je wel. Weet je wel, hè? Jan, ik ken jou natuurlijk van het project 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. In 2012 aan begonnen, in Hulst. En toen 3 jaar 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen, allerlei projecten. In die stichtingsbestuur gezeten. Klopt. Wat dacht jij, Jan, na dat gebeuren van 2014? Ik heb nog een idee. Nou, ik had dat idee van die film, dat had ik ook al in 2012. Oké. Dus toen ben ik op een gegeven moment, natuurlijk, we hebben toen heel veel tijd gestopt in 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Jij weet dat ook nog. Ja. Maar toen zijn we het ook al met de ideeën van die film zijn we het ook al begonnen. Ja. En hoe heette de film oorspronkelijk? Petit Paris. En waarom? Omdat dat is de bijnaam van IJsendijke. Ja, een echte IJsendijkenaar ben jij natuurlijk. Precies. Geboren en getogen? Ja, geboren. Ik woon er nog. Je woont er nog? Ja. Goed. Petit Paris, hoe heb je dat aangepakt? Hoe werkt zoiets? Nou, ik heb zelf een communicatiebureau gehad. Ik heb dat 30 jaar gehad. En, Noem het eens even. Lievens Communicatie. Ja. Het bestaat nog steeds, zit in Middelburg. Ja. Ik heb het 6 jaar geleden, of 7 jaar geleden ondertussen, heb ik het verkocht. En, maar ik had tijdens mijn werk bij het communicatiebureau, kwam het toch regelmatig voor dat ik in de landen moest zijn. En dan moest ik altijd uitleggen, IJsendijke, Zeeuws-Vlaanderen, waar ligt dat en wat kun je daar in godsnaam doen? Hoe kun je daar je kost verdienen, zeiden ze dan ook. En iedere keer als ik dan mensen meenam, dat ik zei van, goh, kom dan eens kijken in Zeeuws-Vlaanderen, waren ze toch altijd heel verwonderd van wat er eigenlijk allemaal toch te doen is aan bedrijvigheid en ook aan andere dingen. Dus toen, nou ja, dat verhaal sudderde wat door, zeg maar. En toen op een gegeven moment zag ik een Franse film, Bienvenue chez les Stis. Dat is over iemand die op een postkantoor werkt in het zuiden van Frankrijk en die moet naar het noorden toe. En dat is het ergste voor alle Fransen, is als alles van Parijs en daaronder, als die naar het noorden toe moeten, Dan is foute boel. Dan hebben ze een idee van, oh my god, daar wil ik dus nooit naartoe. Oké. Dus, maar goed, die film was een enorm succes in Frankrijk. Een hele goede film. Maar ging het ook niet over Noord-Frankrijk? Ja, dus hij moest naar het noorden. Ten noorden van Parijs? Ja, oké. Maar het was een enorm succes in Frankrijk. Maar door die film kreeg dus de regio in het noorden kreeg dus ook heel veel positieve publiciteit. Ja. En daar heb ik heel veel over gelezen. Ik ben toen ook naar dat plaatsje geweest waar het opgenomen was en zo. En ik heb toen met mensen daar gesproken. En toen dacht ik, hey, dat zouden we eigenlijk moeten doen voor Zeeuws-Vlaanderen. En toen dacht ik van eigenlijk, want je kunt gewoon reclamefilms maken. Maar daar kijken mensen niet echt naar. Nee. Maar door middel van een goede speelfilm, een verhaal neerzetten, een streek neerzetten, dat was dan eigenlijk mijn... Maar dat is eigenlijk beleving dan, hè? Dat is beleving, ja, klopt. En hoe begin je nou aan zoiets dan? Je schrijft een script of... Nou ja, ik ben op een gegeven moment een verhaal gaan schrijven. Ik kon wel een beetje schrijven vanuit mijn communicatieachtergrond natuurlijk, maar ik had natuurlijk nooit een film geschreven. Nee. Dus toen ben ik met iemand, met Daan Gielis, iemand uit de filmwereld, die heeft toen over mijn schouder meegekeken. En toen ben ik verschillende versies gaan schrijven en op een gegeven moment was het, op een gegeven moment heb je een pak papier van 80 pagina's. Echt waar, joh? Ja, en dan, dat is dan het verhaal. En dus nou goed, op een gegeven moment was het volgens die Daan en volgens mij ook, was het goed genoeg. En toen, dan ga je dus op zoek naar een producent. En nou ja, dan kun je dus op een gegeven moment een lijst maken. Er zijn natuurlijk heel veel producenten, zitten bijna allemaal in Amsterdam. En, dus je bent geheel naar Amsterdam gereden? Ja, ik zat wekelijks in Amsterdam, ja. Echt waar, joh? Ja. En dan interviewde de potentiële producenten? Ja, op een gegeven moment moet je dan een producent vinden die jouw verhaal wil hebben. Maar die mensen krijgen natuurlijk, wekelijks krijgen die, 10 verschillende ideeën. En die zeggen van, zet het eerst maar eens op een A4'tje. Van wat die film precies inhoudt. Ja. En daar moet je ze op triggeren, ja. op een A4'tje. En dus dan moet je eerst zeggen wie je bent, want ik ben maar bekend in de filmwereld natuurlijk. Dus ik heb een bureau gehad, ik heb het verkocht en dan denken ze, daar heb je weer zo een die... maar wat is dan de succes geworden dat een producent voor jou gekozen heeft?
Nou ja, op een gegeven moment, ik heb het gewoon naar 3 mensen een A4'tje gestuurd. En onder andere aan Matthijs Verheiningen, echt een van de grotere producenten in Nederland. En nog een paar. En nou, die waren eigenlijk meteen enthousiast over het verhaal. En wie is nou de uiteindelijke producent geworden? Dat is NL geworden, NL Film. Dat is van Alain de Levita en Kaya Wolfers. Dat zijn dus de grote mensen van NL. Alain is inmiddels weg daar, maar met die mensen ben ik rond tafel gegaan. En wanneer was dat dan ongeveer? Dat was in 2015. Oh, toen waren we al van 2012 tot 2015. Ja. En toen? Ja, nou ja, goed, op een gegeven moment, je komt daar, je hebt een idee. Maar goed, dan zeggen die mensen ook van, nou ja, dan kijken dan, nou, wat gaat dat kosten? En dat gaat dan ongeveer 1,9 of 2 miljoen zou het gaan kosten. 2 miljoen? De productie van die film. Maar op zich is dat voor de grote Nederlandse film niet abnormaal veel, hoor. Ik bedoel, er zijn ook films van 10 miljoen en er zijn ook, dus het verschilt heel sterk. Maar ja, je moet wel dan 2 miljoen hebben. Hoe kom je ja. Nou ja, goed, dat was dan de volgende uitdaging natuurlijk. Dus toen, maar goed, toen op een gegeven moment, ondertussen is Nienke van der Ploeg, van 200 jaar Zeeuws Vlaanderen, was toen ook na dat project, is toen ook mee in het project gestapt. Ja. En toen hebben we samen dat project verder getrokken. Oké, Nienke ook. Ja. En want Nienke en ik kende elkaar natuurlijk goed vanuit dat project. Ja. En ik zag ook dat ik zou dat absoluut niet alleen kunnen. Dus dan heb je toch meer mensen nodig. Dus Nienke en ik hebben dat samen getrokken voor de rest. We zijn het samen gaan produceren. Maar het eerste wat we moesten doen is gewoon geld dan vertel, hoe doe je dat nou? Want ik snap er niks van. Nou ja, we hebben op een gegeven moment, wij moesten de helft van het bedrag, dus van zeg maar die 2 miljoen, moesten wij ongeveer 1 miljoen ophalen. Die andere miljoen, daar zorgt dan de NL voor, de producent. Oh ja. Dus nou ja, wij zijn met het verhaal van jongens, van nou, dit willen we doen. We doen dit voor Zeeuws-Vlaanderen. Want Zeeuws-Vlaanderen heeft dus gewoon ongelooflijk hard, het is hard nodig dat het goed op de kaart gezet wordt. Ja. Hey, we zitten met vergrijzing, we zitten met toch wel problemen dat we toch wat krimp hebben en zo. Dus we moeten er gewoon alles aan doen. En daar kan film een onderdeel van zijn, maar je moet natuurlijk veel meer nog doen. Maar goed, begin dan maar concreet met iets. En dan, dus ik ben met dat verhaal de boer opgegaan en we hebben in 2015, het hele jaar, hebben we uitgetrokken, Nienke en ik, om dus dat geld te verzamelen. Dus ons doel was 31 december moet het rond zijn, anders dan... maar is dat 2015 of 2015? Ja. Maar kortom, we hebben €500.000 hebben opgehaald via sponsoren. We hebben voor iets van €350.000 aan investeerders kunnen vinden. Ja, en allemaal mensen die dus op een gegeven moment ook, sponsoren, maar ook die investeerders, allemaal mensen met Zeeuws-Vlaams bloed. Ja. Sommigen wonen in Zeeuws-Vlaanderen, sommigen ook daarbuiten, maar die de streek enorm warm hart toedragen. En dan de laatste €100.000 hebben we bij elkaar gehaald door middel van crowdfunding. Ja, dat weet ik nog. In november, december kwam er een oproep. Ja. Nou, en ik weet niet hoe dat ging, maar van alle kanten wordt sponsor voor de laatste €100.000. Hè? Ja, precies. Want die hadden we dus nodig ook. En nou ja, we wilden ook op een gegeven moment, er waren heel veel mensen die dus gewoon ook met kleinere bedragen van 25, maar soms met 100 of met 200 of met €300 meededen. En die mensen, die vonden het idee ook als sympathiek. En NL had gezegd van dat lukt je nooit. En dan begint het bij Jan, hè? Ja, een beetje. En het fijne was op een gegeven moment hebben we hadden ook een beetje zo'n soort prijsvraag uitgebracht van voor welk dorp het meeste crowdfunding geld zou binnenhalen, daar zou ook een aantal opnames plaatsvinden. En wie is het geworden? Nou ja, dat zal je ook niet verrassen, maar dat was IJsendijk. Echt waar? Ja. En er waren nog andere... Nou ja, het was heel leuk. Het was tussen Sas van Gent en IJsendijk. Oh ja. En het ging echt tot op Oudjaarsdag, 11:55, was die strijd nog bezig. Ja. En op het laatste moment had IJsendijk het. Dus En in ieder geval, al bij al, toen zaten we bijna op die 100.000. En op een gegeven moment is daarna zelfs nog doorgestuurd. Er zijn op 112.000 zelfs uitgekomen. Oh, je bent er nog overheen gegaan? We zijn er nog overheen gegaan. Ja. Dus dat ging in januari, februari nog een beetje door. Ja, en toen hadden we voldoende geld. En dan is het aan NL die dan vervolgens de andere helft daar binnen moet halen. En die gaan dan met Filmfonds praten. Ja. En met Tuschinski Fonds en andere dingen. Die hebben ook wel hun bronnen. Ja. Maar goed, het was in ieder geval zo, begin januari dan 2016, hadden we groen licht.
En dan wisten we van, nou, de film kan nu gerealiseerd worden. Ja. Maar oorspronkelijk was het bedoeld Petit Paris. Maar uiteindelijk is het geworden? Weg van jou. Ja, Weg van jou. Ja. En hoe kwam dat dan? Nou, dat was dus, wat ik zei, Petit Paris is de bijnaam van IJsendijk. Ja. Maar het schijnt zo, tenminste dat vertelde mij dus die ervaren mensen in de productie, maar ook in de distributeur, vooral de Dutch Filmworks is de distributeur geworden van de film. En die gaven aan van, nou, als je het Petit Paris noemt, dan, nou ja, er zijn nog te veel mensen die gaan denken dat het een Franse cultfilm is of zo. Ah, zo. Maar er schijnt dat nog 40% van de mensen die gaat naar de bioscoop en die beslist pas op het laatste moment. Ja. Wat me zeer verwondert. Ik denk van nou, iedereen gaat redelijk gericht naar zo'n bioscoop, maar er zijn toch Maar mensen... er zijn onderzoeken gedaan, hè? Ja, precies. Ja. En die kijken dan gewoon toch naar het affiche en die zeggen dan, nou ja, en dan zien ze, ja, oh, Petit Paris. En dan weten ze er verder niks van bijvoorbeeld. En dan denken ze van, nou, dat is al een Franse cult of dat wil ik niet, dit of dat. En dan, het moest toch meer een beetje, het werd een beetje meer een Nederlandse film. Ja. En, dus dan de script is er dan, het geld is er. Ja. En vervolgens moet je natuurlijk acteurs zoeken. Ja. En heb je daar nog inspraak in gehad? Of? Jawel. Maar we moeten ook eerlijkheidshalve zeggen dat NL, die kent dus gewoon, ja, op een gegeven moment zijn die rollen allemaal bekend. En die kennen natuurlijk die hele wereld. Ik bedoel, maar er waren er zijn wel bepaalde waar wij van zeiden van nou, die liever niet. Nee. En daar hadden we dus, als we het niet wilden, ging het ook niet door. Okay. Maar we stuurden wel tot 80% op hun aan natuurlijk. Ik bedoel, ik had nooit een film gemaakt, dus je moet dan toch het vertrouwen aan die mensen geven. Maar dan de hoofdrolspelers, kun je ze even benoemen, want er is ook een affiche van, hè? Ja, dat is, Katja Herbers heeft dus de vrouwelijke hoofdrol, had hij. En hoe heet ze in de film? Evie. Evie, ja. En Katja Herbers, die heeft ook een nominatie gehad voor Gouden Kalf. Na deze film dan? Ja, na aanleiding van deze film. En afgelopen vrijdag was de uitreiking van de Gouden Kalveren. Noem even de datum, want we weten niet wanneer het uitgezonden wordt. Het was begin oktober. 5 oktober. 5 oktober, was de uitreiking van de Gouden Kalveren. En zij was een van de 3 genomineerden op basis van haar hoofdrol in Weg van jou. Maar ze is helaas niet geworden. Nee, maar het feit dat ze genomineerd is, dat zegt natuurlijk ook wel ook heel veel. Nou, en dan Maarten Heijmans was eigenlijk de mannelijke hoofdrol. En hoe heette die? Maarten Heijmans. Ja, in de film? Stijn. Stijn, ja. En Maarten die heeft ook Ramses Shaffi gespeeld, dat soort dingen. Ja, heel bekend. Een hele goede speler ook. Ja. Nou, we waren natuurlijk fantastisch. En dan had je ook Margot Ros zat erin. Ik weet de namen niet allemaal direct. Nee, oké, maar dat kunnen we op dat zien, hè? Ja, Elise Schaap zit erin. Patrick Stoof, noem maar op. Allemaal bekende Nederlandse acteurs. Dus, en we hadden natuurlijk 1 Zeeuws-Vlaamse speler. Ja. En dat was Sergio Herman. Sergio Herman. En die heeft op een fantastische manier meegedaan. Ja, dus Sergio Herman, daar heb ik ook wel eens een keer een foto van gezien. Dat hij met de hand erop staat. Met natuurlijk Zeeuwse zaligheden. Ja. Mooi, hè? Ja. Dan, de locaties. Hoe werkt dat dan, waar je gaat filmen? Nou ja, op een gegeven moment, we hadden op een gegeven moment, omdat eerst was het Petit Paris, dat was meer geconcentreerd rond IJsdijk, zeg maar. Op een gegeven moment was het ook Weg van jou, het moest ook meer een Zeeuws-Vlaamse brede film worden. Ja. Dus op een gegeven moment dan ga je met zo'n locatiescout, die komt dan naar hier toe en die heeft dan een opdracht vanuit de producenten, vanuit de regisseur, van nou, zoek dat soort locaties. Ja. En dan ga je, die komt dan samen met Nienke en bij mij en dan bespreken we dat. Ja. En dan ga je dus gewoon Zeeuws-Vlaanderen door. En wij kennen Zeeuws-Vlaanderen natuurlijk als onze broekzak. Nou Jan, er is een mooie trailer van. Ik denk dat nou het moment aangekomen is dat we eens even naar gaan kijken. Prima. Goed, gaan we kijken. Ja. Wat zeg je nu, lieve? Wat? Rio de Janeiro? Ik? Dankjewel, ik ben zo blij. Is het too much of niet? Evie, ons bedrijf heeft een heel grote opdracht binnengesleept. We need somebody on site. Wij gaan jou per direct overplaatsen naar Ter Watte, Neuzen. Seriously? Kun je iets aan zeggen, want ze kan even niet uit. Ja. Nee, dit is tol voor de tunnel. Fijne dag nog, hé. Don't get too close, cause I'm burning up. Probeer om te draaien. Probeer om te draaien. Rising, rising. Don't need no doctor, don't need no
en ik wens u een behouden vaart. Wat een rare zeg. Die had hij nog een maand vol, hè? Nog geen week. Wij doen hier de bouw van de zeesluis. Ja, wij actie tegenvoeren, dat weet ik. Stijn. Goed tegenaan drukken. Gaat het goed daar? Ja. Hoi. Hey. Hey. Dus hier zit je alles op te bedenken. Op dat schermpje. Kom. I was left to my own devices, and the walls kept tumbling down in the city that we love. Valt hier nog wat te beleven? But if you close your eyes, does it Goeiedag. nothing changed at all? And if you close Sinds wanneer ben jij vatbaar voor de emoties van actievoerders? Jij duikt ook overal op, hè? Heb ik iets gemist? Nee hoor. if you close your eyes, does it almost feel like Waar was je? nothing changed at all? Dielman. Leuke naam. Jo. Ja. Hallo. Jo, Dielman. Oh. Nou Jan, wat doet die beelden nou weer met jou? Dat is toch wel een oh ja erlevenis dat je dit nou weer eens een keer ziet? Nou, ik moet zeggen dat ik die trailer zo vaak gezien heb. Dus ik weet precies. Ik doe dat dingetje, maar... Ja. Die trailer, wanneer is die uitgebracht? Nou ja, dat doen ze ongeveer een paar maanden voordat die in première gaat. Ja, nou de première. Vertel. Nou ja, de landelijke première was in Tuschinski in Amsterdam. Dus dat is natuurlijk ook wel een eer om daar in première te mogen gaan. Nou, er gaan toch alle grote films in première. En dat, Hoeveel mensen kunnen daar in zo'n theater? Ja, er zijn er zo'n 800 mensen. Echt wel, ja. Was toch wel heel spannend? Ja, super. Ja, ik zou echt zitten bibberen. Ik ben best wel gewend. Ja, maar... nee, het was ook redelijk spannend, moet ik zeggen. En daar zitten ook 350 Zeeuws-Vlamingen zitten dan daarin. Dus dat is natuurlijk ook ontzettend leuk. Oh ja, en die heb je uitgenodigd, die dus in de film meegedaan hebben? Ja, heel veel de sponsoren en die investeerders en zo. Dat was natuurlijk een beetje, ja, je moet natuurlijk op een gegeven moment, omdat die natuurlijk zoveel bijgedragen hebben, moet je die ook iets terug kunnen bieden. En dat is onder andere natuurlijk, een paar kaartjes natuurlijk in Amsterdam. Ja, kun je ook iets vertellen over figuranten? Want er kwamen ook fietsers in voor. Ja, we hebben iets van 200 figuranten gehad. Ja. En daar zat ook een club in die ging ook fietsen. Maar er was bijvoorbeeld één club, dat was de C19. Dat is een club in Zeeuws-Vlaanderen die eens in de 4 weken geloof ik samenkomen. En die hebben ons ook ongelooflijk geholpen met die sponsoring en zo. Maar die hadden dus op een gegeven moment, die vonden het zo leuk. En die waren natuurlijk ook allemaal uitgenodigd. En die zijn dus allemaal spontaan op de fiets naar Amsterdam. Echt waar, joh? Ja. Oh, wat een feest. Dus dat was natuurlijk, die hebben een paar dagen over, die hebben er een heel feestje van gemaakt. Ja, dus dat was ontzettend leuk. En dan sta je op dat podium en dan, Ja, dan ben je maar een heel klein mannetje hoor. Ja, een groot podium in Amsterdam, uit IJsendijken. Ja. Ik zie het al helemaal voor me. Ja, dat was leuk. En dan een dag erop was het in het Scheltheater. Ja, voor de mensen, vooral voor de crowdfunding natuurlijk. Ja. En ook weer voor gasten van sponsoren en noem maar op. En dan hebben we twee keer volle bak gehad in het Scheldetheater. En dan ook één avond was het ook nog samen met Cine City. Ah, ja. Dan hadden ze ook alle zalen nodig. Dus dat, en dan vanaf dan ging de bioscopen in. Ja. En hoeveel mensen zijn, want het is nou ongeveer een jaar geleden, hè? Ja. Hoeveel mensen zijn totaal dan geweest? Er zijn in Nederland 200.000 mensen naar de bioscoop geweest. En dat is veel. Dat is heel veel. Ja, dat is voor romantische comedies die dus op een gegeven moment vorig jaar uitgekomen zijn. Nee, datzelfde jaar was het gewoon de derde grootste van Nederland. Ja. Dus dat is natuurlijk prima scoren. Dus en gaat het nou ook nog naar het buitenland? Ja, het is dus ook nu dat het verkocht is aan distributeurs in Frankrijk, Spanje, Duitsland, China, Zwitserland. Dus die verkoop gaat nog steeds door. Dus en ben jij dan er ook nog bij betrokken dan? Nou, de producenten zijn daarbij betrokken en die distributeurs die betalen daar een x-bedrag voor en dan gaan die daar in die landen aan de slag. Maar daarnaast is het natuurlijk ook zo dat het wordt natuurlijk ook je kunt het op Videoland terugzien nu, op Ziggo, noem maar op. Ja. En dan nu in november gaat hij dan op Netflix. Oh ja. En dan de tv-rechten zijn verkocht aan RTL. Okay. En RTL mag het vanaf eind 2019
vanaf dan pas uit gaan zenden. En die hebben dan voor 5 jaar de rechten gekocht. Oh ja. En die mogen dan, ik geloof 6 keer, in die 5 jaar 6 keer uitzenden als ze dat willen. Ja. Nou, even terug naar de première. Ik was ook in gelukkige omstandigheid dat ik erbij was. Ja, precies. En ik kan me nog goed herinneren dat het, weet je wel. Een beetje de humor dat Zeeuws-Vlaanderen, Zeeland, een beetje, ja, achterlijk zou ik niet zeggen, maar toch wel de stad ten opzichte van het platteland. Ja. Maar uiteindelijk was het de arrogantie van de stad. Ja. Ja? Precies. Nou, nee, ik bedoel, het is, je moet het heel scherp neerzetten. Als het een beetje promotioneel gaat worden, dan komen de mensen niet naar de bioscoop. Dus we hebben geprobeerd om dat gewoon, in het begin kwam ze eraan, je hebt het gezien. Het was verschrikkelijk natuurlijk om in Zeeuws-Vlaanderen te zijn. Ja, nou, dus, en dan op een gegeven moment zie je ze langzaam eruit komen. En we waren ook ongelooflijk blij met de recensies die we kregen, ook van landelijke bladen. Dus Volkskrant, Trouw, NRC, die allemaal 4 sterren gaven. Dat is echt veel. Voor een landelijke film. Ja, en die dus echt zagen van, nou, dit is gewoon fantastisch voor een regio om dat zo te doen. En natuurlijk is er vanuit Zeeuws-Vlaanderen zelf zijn natuurlijk af en toe mensen die zeggen, ik vind het toch iets te zwaar neergezet. Of, het is natuurlijk met een knipoog. Het is met een knipoog. En als je die humor niet begrijpt, dan is het soms lastig. Ja, precies. Maar goed, de meeste mensen vinden het leuk. En, Helemaal goed. Wil je nog een aantal dingen kwijt over de film verder? Nou ja, ik denk dat dit hele project is denk ik ook heeft laten zien dat als je in Zeeuws-Vlaanderen gewoon met een goed idee komt, dat mensen gewoon ontzettend goed samen kunnen werken. Ja. En dat je dan zoveel geld dan echt, in Amsterdam stonden ze echt enorm te kijken van hoe is de godsnaam mogelijk dat jullie zoveel geld hebben binnengehaald. En er is ook zoveel medewerking geweest tijdens de opname. Dus dat als ik een paard nodig had of een koe of weet ik het dan belden we naar die en dat die. Er was niemand die ergens een punt van maakte. Nee, goed hè? En dat is natuurlijk ongelooflijk hartverwarmend natuurlijk dat zo'n regio dan daar zo achter staat. Ja. En maar dat doen we weer denken aan 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Ik heb dat boek nog steeds, 4 op Zeeuws-Vlaanderen. Ja. En eigenlijk ben je gewoon op dezelfde manier in mijn ogen verder gegaan. Ja, en ook met Nienke erbij natuurlijk, geweldig. Zijn er ook nog plannen voor de toekomst, Jan, dat je zegt van, nou, na de film wil ik wel eens een keer iets anders? Nou ja, ik heb nog wel wat plannen, maar daar zit ik nog een beetje op de broed. Zullen we daar volgende keer maar eens een keer over hebben? Dat is prima. Nou, ik denk dat we het hierbij laten. Is goed. Goed, hè? Ja. Nou, beste kijkers, 4 op Zeeuws-Vlaanderen, 4 op Zeeland en 4 op de film. En 4 op Jan en Nienke natuurlijk. Jan, hartelijk bedankt. Dankjewel. Geweldig. Ja. Mooi dat je er was.